Stop met vragen aan uw klanten wat ze willen betalen voor uw oplossing. De meeste founders, wanneer dat ze met pricing beginnen, ze beginnen te zoeken naar pricing en methodologieën, dan komen ze op een Van Mestendorp uit, ze komen van een Gabor Granger uit en zo. En dat zijn allemaal methodieken die u toelaten om uw klanten naar willingness to pay te vragen. Wat wil jij betalen voor mijn product? Wat is mijn productpotentieel waard voor jou? Maar waarom dat ik het fout vind voor mijn type van klanten, is gewoon, klanten hebben geen referentiepunt. Dus wat gaan ze dan zeggen? Ja, 20 euro, 50 euro, maar eigenlijk trekken ze dat gewoon uit hun duim of uit hun neus. En begrijp mij niet verkeerd, de willingness to pay research, het willen uitzoeken naar wat een klant wil betalen voor jouw product, is wel nodig en relevant, maar effectief gewoon vragen van wat zouden daar dan willen voor betalen, is eigenlijk in mijn ogen de verkeerde manier. De juiste manier bestaat eigenlijk uit 3 delen. Eigenlijk ga je eerst moeten begrijpen van wat is de uitkomst dat je klant wil realiseren met die oplossing. Wat willen zij of zij bereiken daarin? Welke resultaten voor zijn bedrijf of zijn business zijn belangrijk? Dat zou je in de eerste plaats moeten begrijpen van je klanten. Ten tweede ga je natuurlijk moeten begrijpen van oké, die resultaten, wat zijn die waard voor hen? Het gaat niet about wat is uw product waard, maar wat is de outcome voor die klant waard? Ik bespaar 10 euro per week. Mijn sales gaat volledig automatisch. Al die dingen, of mijn churn is reduced met 20%. Mijn klanten die mij verlaten, ik kan die optimaliseren dat er 20% minder churn is. Dit zijn allemaal meetbare en kwantificeerbare uitkomsten die je toelaten om value capturing te gaan doen. En als je al die dingen gedaan hebt, kan je eigenlijk gaan kijken van kijk, de oplossing zelf levert jou X op. Laat me zeggen, het bespaart jou 100.000 euro per jaar, of het bespaart jou 5.000 euro per jaar, of 50 euro per jaar, no matter what. Daaraan gerelateerd kan je dan gaan zeggen van kijk, een percentage van die X is een fair price. Is iets dat je met die klant perfect kunt gaan negociëren en zeggen van maar kijk, de waarde die je krijgt is, laten we nu even zeggen, 20.000 euro op jaarbasis. Mijn oplossing pakt daar 10-20%, dat is typisch wat je wel ziet, tot 30% capturing van die ROI. Dus het vragen van die ROI voor jouw prijs is perfect logisch voor jou naar die klant toe. En dan heb je een ander gesprek. Heel belangrijk, je moet dat testen in realiteit, testen in markt, in gesprekken met klanten en niet met surveys. Want surveys die zeggen wat dan een klant zegt. Sales of een gesprek met een klant gaat je duidelijk maken wat dan een klant wil doen en wil realiseren. En dat is veel waardevoller, veel beter dan een gewone survey te gaan doen vandaag de dag. Ja. Ik ben eigenlijk benieuwd wat dat Gelle gebruikt om erachter te komen, wat dat de klanten betalen en of dat surveys al ooit voor iemand gewerkt hebben.